Het is weer suikerfeest en dat betekent dat moslims het einde van de Ramadan vieren met lekkere hapjes. Het is echt druk. Ja, voor die Ramadan. Dus de hele Ramadan vasten. En dan Ramadan is lekker suikerfeest. Allemaal mag eten. De calorieën vergeten we vandaag helemaal. We gaan de remmen loslaten. De suikerfeest is vandaag. Dus de Ramadan is voorbij. Gelukkig. En ja. Nu is het... Was je er wel klaar mee? Ja, ik was er vol van. U bent bakker? Ik ben bakker, ja. Ja. En u heeft het vandaag extra druk, of niet? Ja, ik heb nog vanmorgen geleverd. En dan moet ik nog supermarkt ook leveren. Dus aan hun ook heb ik geleverd. Voor u een topdag? Ja. Ook bij slagerij IZ loopt het storm. Het weer is mooi, dus er wordt ook genoeg vlees gehaald voor bij de barbecue. Hartstikke lekker kalfskoteletten voor barbecue, voor de zomer. Iemand die een maand lang heeft gevast, ja, die wil nou wel wat lekkers eten, of niet? Tuurlijk, dan heeft hij alles zin in. Dan gaat hij gewoon rondkijken en wat ziet hij voor zijn ogen, gaat hij gewoon... meenemen. Ja. But after one month is no problem if you get some calories, you know? De Ramadan is een heilige maand waarin moslims overdag vasten. Ze mogen niet drinken, niet roken en niet eten. Ja, het was aftellen, maar nu kunnen we genieten. Hè? Ik wou vaak met mijn familie zijn. En dus ik zat de hele dag te vasten. En nu ben ik met mijn familie. Ik heb ook veel zin in een lekkere gerechten. Lekker wat zoet eten. Ja. In zware maand dus. Maar voor gelovigen ook in dankbare perioden. Het brengt mij veel rust. En het is vooral gezegende maand gewoon. Ja. Ben je er een beter mens van? Ja, zeker. Het doet me zoveel goed dat ik er letterlijk naar verheug elke jaar. Dus weer een jaartje wachten. Weer een jaartje wachten.